Goedemiddag, ik ben hier in Zonthazendurp. Het is zondag 2 maart 2014. Ik sta voor de residentie van prins Harry de Nuste. De optocht gaat zo meteen beginnen. Het is nou nog rustig op straat. We wachten geduldig af. Het gaat allemaal op ons afkomen. En we zien vanzelf allemaal verschijnen. Slapen, niet meer eten, wilden van elkaar en niks meer weten. Nou, dan wordt het tijd, want anders gaat het van geheid. Er hangt een donkere regenbui. Kunnen van verveling niet meer denken, wordt het tijd om liefde bij te denken. Doe dan met me mee, we gaan gezellig met z'n tweeën tussenuit. Bart, jij hebt je eigen aangepast aan alle kleuren. Ik heb een speciaal laten maken. Zandhazendurp, Oeteldonk. Bossenaar, maar ik vind de combinatie. Rosmalen is voor mij toch wel mijn huis, mijn thuis. Ja. Is jouw thuis? Ja. En ga je nog uit deze dagen? Ja, we zijn net in de tent geweest en morgen gaan we nog eventjes de tent in. En dinsdag even naar de kinderen op toch in Oeteldonk. Helemaal goed. Ja. Heel veel plezier allemaal. Geel. Ik woon wel in Rosmalen, maar het blijft toch een Oeteldonk. Het blijft trekken. En mijn zoon loopt mee nou. Dus. Oh ja, dan is het helemaal spannend natuurlijk. Ja. Nou ja, moesten. Nee, maar dat doe je dan hè. Ja, even gaan kijken. Ja. Maar vanavond zitten we gewoon in Oeteldonk. En het was vandaag die de prins inhalen, de keus ging nou naar de zoon. Ja, dit had nou prioriteit. Veel plezier nog. Ja, jullie ook. Want ik proef de carnaval, ja we hebben het overal. Deze dagen zijn van mij. Het wordt van zalen boek en aard. Hier in de Rotterdamse meien rij. Gooi de zorgen in de kast, hou me nou eens stevig vast. Jullie zien, zijn ze er wel. De clubjes volop. Het is al de derde die ik voorbij zie komen. In Zonthazendurp, daar missen wij die eigenlijk. Maar kijk, nou hebben we gisteren eigenlijk al die 300 consumptiebonnen zelf op moeten drinken. Jammer. Ziet er natuurlijk wel heel kleurig uit zo, mooi, hè? Niet? Ja. Ja, zeker. Vonden wij ook. Ja. Moet ook. Ja, precies. Maar ik zie hem blauw-wit. Nee. Ja. Nee, ja. We gaan dag doen in de mos, hè. Dus een keuze die je toch helaas moet maken. Ja, dat is het leven, hè. Dan moet je keuzes daarom, maken, precies, hè. Dus, maar het is blauw-wit, hè. Dus blauw-wit. Ja. Een beetje aangepast is het wel, hè. Maar het ziet er leuk uit. Nou, dankjewel. Maar het lijkt echt wel een beetje... Het doet me denken aan testbeeld. Ja, wel een beetje van vroeger, hè. Een beetje van? Vroeger, ja. Ja. Nou, dan is de boodschap duidelijk overgekomen. Maar het is, ja, precies. Nee, het is helemaal gelukt. Nou, mooi. Ja, toch? Goed om te horen. Zien jullie er mooi uit? Dankjewel. Ja. Hoe heet jij? Iris. En jij? Isabel.
Zijn jullie zusjes? Nee. Vriendinnen? Ja. Ja. Duurt het lang of niet het wachten? Een beetje. Ja. Een beetje wel, hè? En het waait een beetje, maar ja, het zonnetje schijnt, dat is ook lekker. Ja. Hè? En straks hebben we een hele optocht, dus dat is wel leuk. En verder, wat ga je nog meer doen met carnaval? Nou, dat weet ik eigenlijk niet. Nog niet over nagedacht? Nee, ik ook niet echt. En wat hebben jullie op school gedaan? Op school wel carnaval? Ja. Ja? Wij ook, ja. Jullie ook? Zitten jullie bij elkaar in de klas? Nee. Zij moeten nog smalen. Ja, zo, maar ik woon in Amersfoort. Oh, jeetje. Ik woon ook in Amersfoort, maar... Oh, jullie zijn verhuisd. Ja. En, is het wel leuk hier? Ja. Ja? Ze heeft bij mij gelogeerd. Oh. Hartstikke leuk, toch? Ja. Hè? Nou, wil je nog iemand de groeten doen? Weet ik niet. Doe maar even, in Amersfoort. Nee. Helemaal niemand. Dan zal het zo wel goed zijn, toch? Ja. Goed zo. Nou, veel plezier zometeen. Ja? Dankjewel. Ik sta hier bij de familie Vlodder, zie ik. Ja. Familie. Blijft toch je moeder, hè? Familie. Blijft toch je moeder. Ja, ja, precies, ja. Hoe is het met Johnny? Ja, goed, hè? Johnny. Ja, dit is Kees, dit is mijn broer en dit is ons mam, dit is moeder. Hallo. Je ziet er deftig uit, mam. Ja. Als je haar maar goed zit, dan komt alles goed. Komt helemaal goed met jullie, hè? En wat gebeurt er met carnaval hier? Onder andere. De tent gaat vanavond dak eraf, hoor. Dak eraf, zeker. Is alleen maar hier van nu. In de tent. We gaan een kroegen toch doen in ons eigen dorp. Ja, jullie houden het een beetje binnen de grenzen. Ja, is familie Vlodder aan, weet ik. Ja, ik heb het in de gaten. We gaan heel even in Oeteldonk kijken, maar niet te lang, want hier is veel gezellig natuurlijk. Ja, dat wil ik niet zeggen, hè. Dat hoorde mij niet zeggen, hè. Maar ja, goed, blijf toch je familie, hè. Tommy, de cameraman en ik, wij willen geduldheidstoeslag. Wij staan al zo lang te wachten dat de veren in mijn nek voor te irriteren. Ik snap nou ook waarom een struisvogel een lange nek heeft. Die heeft die veren dan niet zo kort bij elkaar zitten. Ik denk dat we de kroeg in moeten. Wij moeten de kroeg in, opwarmen. Precies. Dat duurt wel heel erg lang zo, hè. Maar jullie zijn net even voor daar naartoe gelopen. Jullie zijn even wezen kijken. Komt hij eraan? Ja, hij staat daar nu nog stil. Staat hij stil? Waarom staat hij stil? Geen idee. Ook niet gekeken? Ik heb wel gekeken, maar hij stond daar om de hoek. Er staat een brandweerwagen om de hoek, maar ik heb geen idee of hij doorrijdt of niet. Want het is nou een beetje hartstikke koud ook nog zo, hè. Het is al half vier geweest en hij is nog niet hier, hè? Nou, jullie springen en doen maar even om warm te blijven. Ja, tikketje doen. Tikketje doen, ja. Ja, lekker rennen. Ja, zo, precies, ja. Nou, veel plezier zo meteen, hè? Ja. Schijnt toch eens uit met de
Geef me karren maar een zoen. Maar geef ze gaan weg dan. Een rundje. En? Een rundje. Kijk, wij geven rundjes weg. Hij geeft een rundje. Kijk, wij geven een rundje weg. Ja, oké, okay, bedankt. Maar, dat is niet het enigste. Je bent iets vergeten als je mij interviewt. Waar dan? Je gaat hierop staan. Ja, je houdt mij wel vast. Ik hou jou hè? Vast. Ga maar staan. Hou je mij vast. Goed, ik zou jou zo vast houden. Ik hou jou goed vast. Goed vast houden. Ja. We gaan een rundje maken. Ja, wij maken een rundje. We maken een rundje. En we hebben een rundje gemaakt. Helemaal goed. Goed bedankt. Ja, afstappen. Goed zo. Ah, kom maar. Kijk eens, Sunt. Ja, of niet dan. En vertel dit eens even. Waar gaat het over? Dat weet ik eigenlijk. Wij zijn van de Kerpkes en wij bouwen een feestje en we brouwen een feestje. Zonder brouwerij geen feestje. En dit zijn onze kindjes. Ja, die moeten toch mee voor... Die moeten mee. De leuten en de... Ja, natuurlijk. Ja, precies. Dus papa en mama... Het, gedaan, dus het ziet er in ieder geval wel gezellig uit. Dat was de bedoeling. Nou, ik zou zeggen, heel veel plezier. Dankjewel. Ziel.
Schenke wordt door mij verwend. Zakken toe, eens vertellen. Dit zijn de dagen waar ik nou van hou. Je kent er mij verwakker bellen. Ik gooi op jou, maar het van jou. Zakken toe, eens vertellen. Leg eens uit. Wat voor groep zijn jullie? Want ik heb gedaan. Wij zijn CB. Hartstikke idee. En wat is het thema? Het thema is Party Animals. Eén grote beestenboel. Gewoon beesten. Gewoon lekker beesten. Heel lekker uit ons dag gaan. Lekker één grote beestenboel. Je hebt groot gelijk. Party Animals. Feestje gaat beginnen. La la la. De zomer en een onderscheiding, ik weet niet wat voor iets. Ik ben versierd door het Rostoijke. Wij proberen Zandhazendorp uit te breiden. Dus aan meer mensen bij de carnaval te betrekken. Dat moet gewoon lukken dan zo. Dan moet allemaal iedereen bij Zandhazendorp. Ja, nou en omstreken. En jullie ook, maar jullie bent al blauw-wit, dat is al goed hè. Past mijn eigen aan. Van die rode witte geel, dat moeten we niet hebben. Die maken we allemaal hey, blauw. Dat vinden hier ook onze. Ja, maar blauw ik ben boven, wel een beetje geïntegreerd. Ja. Ja. En dan doen wij alle stellen, alle nieuwe leden, en die schrijven wij allemaal op. Oh, vandaar. Allemaal nieuwe Zandhazen. Helemaal goed. Bouwen wij helemaal uit. Succes ermee! Dankjewel. Je wilt hierbij zijn, het is toch hartstikke mooi. Want als je er toch bij wilt zijn, dan moet je vandaag in die prachtige zonneschijn hier staan. En daar altijd voor je Zandhazen. Stijve benen, die zie je bij de oude taaien niet. Want of je 80 bent, of nog een jonge bent, een ieder is daar in zijn element. Zak is lekker door, zak is lekker door, dat is toch zo fijn. Zak is lekker door, zak is lekker door, dat is goed. Thank you.
maar waaraan? Ja, wat ik dat nou wel of niet moet doen. Maar wacht, dat ligt eraan wat? Ja, nou, dan doe het maar eens kijken. Ik kijk. En je bent geen echte zandhaas. Omdeggen en een echte. Maar ik, en een echte. Ja, ben een echte. Wat denkt u, gij? Ik denk het niet. Maar dan geef ik jou toch een hartje. Nou, hartstikke fijn. En een knuffeltje natuurlijk, hè. Nou, bedankt, hè. Snuit en ik spuit mijn haren grijs. Zakken toe, zakken toe, eens vertellen. Dit zijn de dagen waar ik nou van hou. Je kent er mijn verwakkerballen. Ik gooi op jou, mag het van jou. Zakken toe, zakken toe, eens vertellen. Dit zijn de dagen waar ik nou van hou. Feesten wij met mekaar, laat me horen dat je het kent. Spring dan in uw kiel, met uw hart en uw ziel, en ge wordt door mij verwend. Zakken toe, eens vertellen, dit zijn de dagen waar ik nou van hou. Je kent er mij er in de pot. Toverdrank. Wat schaft de pot? Toverdrank. En wat toverde jij dan? Wij willen de Romeinen verslaan en zodoende hebben we toverdrank bedacht. Ik snap hem. Ik ga ze verslaan. Dat kan ons lukken. Zeker weten. Ze zijn niet met de bot. De trollen. De trollen. Die enkele godstukken donkere de trollen. Thank you.
zoals het soms is tegen zit. Zorg dan maar dat het gauw vergeet. Ga dan mee naar het carnaval, het Doeteldonkse carnaval. Want als een mens geen zorgen heeft, dan blijft pas een gezond die leeft. Bastion, jullie komen naar Bastion. Bastion, kom naar jullie toe. Oh, deze zomer. Ja, keigezellig. Of niet? Want carnaval verbroedert, hè? Ik bedoel, bij deze belofte dat we volgend jaar zorgen dat de carnavalsclub op de Kruisstraat is. En misschien wel twee. Wind dan ook zorgen heeft. Denk niet aan morgen. Want de dag die dan komt, kent ook zorgen. Zal vanzelf wel overgaan. Dus terwijl prins Harry de Nustena nog voorbij gaat op weg naar zijn residentie, sluiten wij af met de optocht van Zandhazendorp 2014. Tot volgend jaar. Veel plezier nog voor de rest van de carnaval. Ik bedoel bij deze belofte dat we volgend jaar zorgen dat de carnavalsclub op de Kruisstraat is.